Pinnen of contant? We zijn in de Golden Oldie Shop. Een wat kleine kringloopwinkel bij Swettehiem. Wij zijn in 2017 al begonnen. Nou ja, de Golden Oldie Shop is door een van de dames bedacht. In eerste instantie als een beetje kleding. Maar na een half jaar werd dat meteen al te klein. Dus toen hebben we deze ruimte kunnen regelen. Nou, het was hier een kale boel. Nee, het was, hoe begonnen? Ja, het begon met een bodywarmer. En die hing in de hal altijd. Ik zei, dat ding moet daar weg. Hè? Ik zei, is hier een winkel in de buurt, dan kan hem daarheen brengen. En nee, er was geen winkel. Nou, ik zei, er moet een gauw een winkel komen. Ja, dankjewel. We zijn met 25 vrijwilligers. En de opbrengst die gaat volledig naar het goede doel. Dat is voor de uitstapjes van Westeinde. Wij organiseren 4 of 5 keer per jaar een uitstapje. En dat kunnen we dan tegen een lage prijs doen. Ik ben hier gekomen en toen zag ik een briefje op de deur, vrijwilligers gevraagd. En toen dacht ik met mijn achtergrond van Vroom en Dreesman, ik ga proberen. Dus vandaar. Oh, jij hebt wel bij V&D werken? 25 jaar denk ik. Oh ja? 30 jaar misschien wel. Oh, Ja. dan is dit heel geschikt, ja. Ben je ook de top van Keepster? Nee, oh nee hoor, we zijn allemaal goed. Oh. De een voor de ander doet niet over. We doen allemaal ons best. Ja. Dat is het belangrijkste. Nee, ik doe niks meer in de winkel, daar ben ik te oud voor. Nou, te oud, nee. Ik moet erheen. Ik moet dit, ik moet dat. En dat wil ik niet meer. Nee. Nou, toen heeft Theo het overgenomen. En daar was ik blij mee. Ja. Je komt nog wel eens even langs voor een bakje koffie. Ja, ik kom vaak nog wel even binnenwippen. Even buurten. Even buurten met Magda, hè, Magda. Ja. En ja. Ze kunnen niet voorstellen dat ik hier als 90-jarige nog sta. Nou, inderdaad. Oh, dat zouden we u ook niet geven. Ja, dat hoort gewoon bij me. Ik kan niet stilzitten. Ik heb de hele tijd 3 middagen hier gewerkt. Woensdag, vrijdags en zaterdags. En sinds een maand doe ik dat nu alleen maar vrijdag en zaterdags. Maar goed, woensdag ben ik er meestal wel hoor. Even een kopje koffie drinken, even koffie zetten voor de mensen. En hier en daar even wat neerzetten wat me niet naar mijn zin is. Oh ja? Ja, doen we ook nog. En José zit ik wel even, als het net goed is of zo. Ja, moet ik zo dan even denken, hoe zal ik dat nou zeggen? Want ik ben zo flap uit. Ja. Recht toe, recht aan. En als ik 2 woorden kan gebruiken, gebruik ik er geen 3. Maar ja, ik neem de anderen ook zoals ze zijn, dus mij nemen ze ook maar zoals ik ben. Tot ziens.